Welkom beste kijkers, welkom in een nieuwe aflevering van Kiek Omhoog met Frans. En vandaag doen we inderdaad ook weer Kiek Omhoog. We staan hier in een kapel in Zand en het gaat natuurlijk over de brandprocessie. Hier zijn een heleboel dingen die belangrijk zijn voor die brandprocessie, want waarom die brandprocessie juist hier naartoe? Frans, je hebt een heleboel onderzoek gedaan. Ja, we wisten al een heleboel, maar jij weet nog een beetje meer. Je komt allerlei nieuwe dingen tegen, steeds opnieuw. En de processie die is dus dit jaar weer met meer putten bijvoorbeeld. En omdat we meer putten hebben, hebben we ook meer putkaarsen. En ik had graag eens een keer iets meer over die putten verteld. Maar voordat we dat gaan doen, voordat we gaan kijken naar allemaal die putkaarsen, zou ik toch willen zeggen van, waar is het begonnen? Dat was hier. Want die Wendelinus, die vond in de put het Mariabeeldje, het miraculeuze Mariabeeldje. En dat is aan een boom gehangen. Er is van alles mee gebeurd, er zijn veel wonderen gebeurd. En dat is eigenlijk de eerste put. Om een klein sprongetje te maken, dan gaan we van de 15e eeuw naar 1665. Toen was het inmiddels zo dat onze lieve vrouw in Zand door heel Roermond en ver daarbuiten vereerd werd. En na die brand dus aangeroepen werd. Het hele volk ging naar onze lieve vrouw in Zand met bisschop d'Allemont. Ze hebben hier met duizenden mensen dus onderdak gekregen en eten. En ze zijn langzaam opgekrabbeld. Met hulp van de kapel en natuurlijk van onze vrouw in Zand is dat nog steeds nou opnieuw weer een traditie die heel erg erin gaat. En we komen ieder jaar meer putten bij en meer kaarsen. Die kaarsen die wou ik samen met jou eens bekijken. Dat is zo super mooi. We gaan het even naartoe, naar die kaarsen. Ja, dat is geweldig. Maar we gaan. Frans, nu staan we bij de putkaarsen. Het zijn er nogal wat. Ja, dat is gegroeid. Elk jaar opnieuw komen er weer een paar bij. En dat zijn dan mensen die een vereniging hebben. Klein voorbeeld, Voorstad. Mensen die samen in de tuintjes werken, samen dingen opknappen, samen naar een feestje gaan. Dat zijn de putten van vroeger. Die kennen elkaar en die hebben gezegd, nou, wij kopen een kaars en we gaan naar de kapel met die kaars. Zo is het langzaam maar zeker gegaan, maar zo was het eigenlijk 100 jaar geleden heel normaal. Had iedere buurtvereniging een put. En nou is die put weer een beetje aan het opkomen. Een echte originele van vroeger, dat is de Nepomucenus put. Die hebben we nog, dat is een stukje van de Zwalmenstraat en van de Steegstraat. Die andere putten zijn langzaam maar zeker erbij gekomen en we streven ernaar dat de mensen weer een verbinding krijgen onder elkaar. En dat als er eens wat is, een kaarsje kunnen opsteken bij onze lieve vrouw van de kapel. En die grote kaars, die symboliseert dat. Wie maakt de kaarsen? Dat is hier een kaarsenfabriek, die geven we precies de kaars door welke heilige. Waar we nou eigenlijk hier dus mee te maken krijgen, is dat van die 31 putten die we hebben in Roermond, er zeker 20 een Mariabeeld hebben. Dus de Mariabeelden die zijn heel rijkelijk vertegenwoordigd in onze Mariastad. Niet alleen in de putten, maar ook in de kerken. En hier gaan we ook weer naar een Maria. Maar in feite is bijvoorbeeld de Rochesput heeft een Maria in de Luifelstraat. De Christoffelput heeft een Maria aan het einde van de Kraampoort. Dus eigenlijk overal zijn die beelden langzaam maar zeker vervangen. Of ze staan in een museum, de originele. Of ze hebben op een gegeven moment het niet overleefd. Ze zijn weggekomen en hebben ze daar een Maria voor in de plaats gezet. Oké. Frans, wat kan je nog meer vertellen over deze mooie kaarsen? Ja, iedere kaars. Wat gebeurt er eigenlijk met zo'n kaars? We staan hier. Mag ik gewoon eens hier vooraan beginnen? Ja. Op een gegeven moment, de Sint-Jansput, dat is het Sint-Jansstraatje. Daar zijn een aantal Sint-Jans
Er staat een hele mooie put met heilige Johannes, met een schaapje bij. Er zijn een aantal enthousiaste Roermondenaren die hebben gezegd, we pakken ze bij elkaar. We kopen die kaars. Die kaars die wordt dus bij de kaarsenfabriek hier in Roermond keurig gemaakt met een foto. In dit geval staat er zelfs een soort glas- en loodraampje op, wat je ook nog steeds kunt zien in de Sint-Janstraat, waar uiteindelijk het atelier van de firma Nicolaas was. Dus het is een typische, trouwens ook een van de oudste putten die er bestaan. De Sint-Jansput. Dus die doet nou mee. Die hebben een putmeester. Die putmeester die komt voor de processie. Dan krijgt hij officieel die kaars aangewezen. Hij krijgt een putmeester sjerp om. En hij gaat met de rest van die 20 putmeesters, gaat hij dus met zijn kaars, met die anderen ook met hun kaars, naar onze Lieve Vrouw van de Kapel. Dan komt de functie. Hè? Dat is wat jij wil weten. Ja. Nou, de functie is zonder meer. Eerst wil ik zeggen, het is eenmalig, hè? Die kopen die kaars. En daarna, als er eens wat is in die putgemeenschap, dan kunnen ze die hier aan laten steken. Dan zegt de koster, nou, ik maak hem mal aan. En vroeger was het nog veel erger. Dan kon je dus ik meen 7 maagden, 7 meisjes van de put, die gingen dan om de kapel, 7 keer, voor een zieke, een ernstig zieke. En dat was dan een traditie die is eeuwen geweest, ongelooflijk. Dat hielp, dat dachten ze, en dat zal ook zeker wel zo zijn, want het is nog altijd onze Lieve Vrouw van de zieke en van de genezing eigenlijk. Hier kwamen veel mensen die om genezing vroegen. Ja. En die kaars is niet alleen een symbool, die heeft nog altijd die functie. Oké. Zo'n kaars, hoe kan zo'n put zich aanmelden of zijn jullie nog steeds op zoek? Ja, dat is een heel nobel gebeuren van het comité Stadsprocessie. Die hebben dat heel mooi in kaart gebracht. Uiteraard moet je de mensen erbij betrekken. En dan wordt er gesprek aangegaan. En die kaarsenfabriek die doen dan ook hun uiterste best om er een hele mooie kaars van te maken. Ook in het initiatief van het comité Stadsprocessie is deze, dat noemen ze een ark. Een ark gemaakt. Maar je ziet het, de ark is te klein. Nu is al besloten om die ark door te zetten aan 2 kanten. Want we krijgen ieder jaar weer mensen erbij die zeggen, wij willen met onze buurt ook wel een kaars. En met die kaars mee in de processie naar onze Lieve Vrouw van de Kapel. Ja. Dat is een beetje het idee. Ik heb nou die Sint-Jansput, soms heel kort, want dat kun je hier op de kaart ook zien. Ik heb ze genummerd, maar ik heb ze zo in mijn hoofd. Van deze kant heb je dan de Antoniusput. Dat is in dat koolstraatje waar een Onze Lieve Vrouw gestolen is. Daar komt een Onze Lieve Vrouw opnieuw erin. Maar die mooie Antonius, die hier op de foto staat, die kun je terugvinden in het historiehuis. En dat was origineel de heilige van die put. Die put kun je nog steeds aanschouwen, net achter het putbeeld in in het restaurant. Dan heb ik de volgende. Nou, Onze Lieve Vrouw Oort, ja, een heel bekend beeld wat in de Bakkerstraat staat. Dat vind je dus ook origineel in het historiehuis. En dat beeldje in de Bakkerstraat, dat is 75% van de juiste grootte en gemaakt door Truus Kouwmans. Het had vroeger een kap ter bescherming. En daar is ook een actieve put. Er zijn een aantal ondernemers, Gino en in ieder geval, ze pakken zich bij elkaar. En die staan ook weer klaar om met het sjerp om hun kaars van die mooie Onze Lieve Vrouw naar de kapel te dragen. Een heel moderne ontwerp van de Hamstraat, van Jemi. Dan heb je de Jacobusput, uiteraard. We kennen Jacobus allemaal als de heilige van de Santiago de Compostela. Dat was Saint-Jacques, Faubourg Saint-Jacques, dat was de voorstad. Ja. En hij had ook een put. Ja. En die put, dat is een Maria-beeldje. Dus dat Maria-beeldje van die put, dat staat hier op die kaars. Okay. Ik ga nog even een klein beetje deze kant op. Heb je hier Maria van de Barbara-put. Nou, daar hebben we pas geleden nog een opname gemaakt. Dat is dat beeldje wat onder het kruis staat.
de Barbara-put, daar waar Johanne van Randeraad gesproken heeft. Hè, Met ons Liveer, precies. Die was even teruggekomen En voor ons. dat is dit beeldje. En dat staat ook in de nis. Ook daar is het originele van in het museum. Het is zelfs zo sterk dat dat houten beeldje niet verbrand is, waar Johanne van Randeraad mee het vuur doofde. Nou, dat beeldje staat hier afgebeeld. Ook daar hebben we een putmeester. Dan is Frauke van der Luif, dat kennen we. In de Luif, dat is het staakbeeld. Dan heb je nog Jozef, die staat voor de raam in de Brugstraat, nee, in de Bergstraat. Dan heb je Sint-Laurentiusput. Daar hebben we ook opnames gemaakt toen we die gevonden hebben. Die staat in de Münsterkerk. Dan hebben we de Michielsput. Dat is het eerste putje wat je tegenkomt als je het Bergstraatje opgaat. Vlak voor het Schietbergske, kan je je herinneren? Daar heb je zo'n rood, er staat 1933 op. Het originele, een heel mooi origineel beeldje staat in het museum. Daar staat nu eigenlijk een beetje een kopie van Onze Lieve Vrouw in het Zand. En dat vinden we op meerdere plekken, want daar gaan we ook naar kijken. Hier komt een tentoonstelling met beelden. En ook originele beelden. Ik maak het heel kort af. Dan hebben we de Heilige Geeststraat. Dat is ook een mooi beeld wat uiteindelijk in de tekenschool van Kuipers nog gemaakt is. Maar er stond een veel ouder beeld. Ja, we hebben dan nog de Maria van de Bernardusput. Dat is in de Münsterstraat. Maar Bernardus is de tweede patroon van de Münsterkerk. En Bernardus die is het symbool voor die waterput. Daar staat ook een hele mooie Maria in. En die worden goed bijgehouden door de mensen die daar wonen. En die zijn dan ook weer putmeester van de Bernardusput. Dan hebben we nog Onze Lieve Vrouw. Die hebben we pas geleden nog gezien, de Christoffelput. Dat was we hebben nog een nieuwe erbij. Het Vrijveld heeft nu ook een Christoffelput. Want er staat een Christoffel op de tunnel, weet je niet? Nou, die Christoffel is nu de heilige van het Vrijveld, want die hebben een hele goede buurtvereniging. En die zijn met enthousiasme begonnen aan een put op te richten. Mooi. En die gaan ook mee naar de kapel. Mooi. Dus dat is prachtig hè, dat dat op deze manier kan. Dan hebben we nog de Godsweert. Dat is een echt oorlogsbeeldje. Na de oorlog was er alles weg. Dat is tegenover de tekenschool. Er staat nog een soort keramieke beeldje. Maar evengoed, die is ingehuldigd en dat is ook origineel. Helemaal doet dat mee. En een bijna niet opvallend beeldje is de Annaput. En daar heb ik dus een klein beetje gehad. De Annaput, ook weer de moeder van Maria, daar staat een Maria in, die is daaraan vernoemd. Er zijn er die zijn oud, ik heb de leeftijden erbij, 1865, 1860, 1554, 1530, 1864. Maar heel weinig van voor de stadsbrand. Maar ze bestonden in feite wel al. Het begon met een poel en toen kwam er een put en daarna kwam er een pomp. En dat was het proces van op zoveel mogelijk plaatsen schoon water te krijgen en genoeg water. En wie zorgde er daarvoor? Maria. Dat is een beetje het verhaal. En de putmeester. En de putmeester, die was verantwoordelijk. Ja. En die moest inderdaad ervoor zorgen dat dat allemaal klopt. Ja. Dat er 2 emmers voor de deur stonden met water in een risicotijd. Ja. Frans, dat roept voor mij een vraag op. Hè? Als we kijken naar de rest van Roermond. De putbeelden die zijn echt binnen de Singelring. Ja, dat is een hele goede vraag, want ik heb me dat ook wel eens afgevraagd. Maar een stad in die tijd, pak maar de eerste brand in 1554. Nou, je kunt er rustig van op aan dat 90% houten huizen waren. Houten skeletten en dan gevlochten werk met klei. Hè? En dan, als dan het stroodak in de fik ging, ging de hele alles stad in de hens. fik. Een beetje wind erbij en klaar. Dat gebeurde natuurlijk in veel mindere mate in dorpen waar de boerderijen ver van elkaar lagen. Maar hier aan de kapel heb je toch 3 putten. Dat wou ik zeggen. En één voorbeeld is bijvoorbeeld Mussenbroek aan de kapel. Een hele lange boerderij. Er was een poes, die lag te snorken voor de open haard. Die haar begonnen te snurken en zij schiet
in een rotvaart naar achter aan de Hooizolder en de hele boerderij brandt af. Dus dat waren toen in die tijden barre tijden. Het was brandbaar, daar waren ze nog. En dan geloofden ze inderdaad heel snel dat er toch misschien nog wel een heilige was die hun uit de... Kon beschermen. Ja, precies, precies. Ja, Frans, ik heb eigenlijk nog een oproep. We hebben een paar weken geleden geprobeerd om de Mariabeelden allemaal die in de stad overal hangen, om die te filmen en te fotograferen, om in ieder geval een heel groot bestand aan te leggen. Maar het is niet gelukt. Want ja, er zijn een heel aantal, heel op, die zien er perfect uit. Maar er zijn er ook een aantal die konden we gewoon niet filmen, omdat ja, A, het glas was heel spiegelig. En 2 was het was gewoon niet schoon. Dus misschien een oproep, een keer een emmertje en een sopje, om het eens schoon te maken. En dan gaan wij gewoon terug om het alsnog te doen. Als je zo de zaken bekijkt, dan is er altijd een kruisen- en kapellencommissie geweest. En die hebben altijd gezorgd, en er waren er 2 of 3 die waren echt heel handig. Die hadden de sleutel, die maakten dat gas schoon, die keken of er een lampje vervangen moest worden. Maar dat zijn gouden tijden, die mensen zijn er helaas niet meer. En we hebben nu gelukkig, met initiatief van 2 Roermondenaren zelfs, die de stichting Kruisen en Kapellen van Limburg opnieuw kracht geven. En mijn idee, en dat is zeker ook het idee van onze stichting Cultureel Religieus Erfgoed, om daar ons werk van te gaan maken, dat we daar meer naar gaan kijken en meer daarop gaan letten. Want waarom hebben we zoveel mensen die nou mee naar de kapel gaan? Om die reden. En het zou toch erg zijn als je je schaamt voor een beeldje wat er... Nee, dat moeten we niet Precies. hebben. Maar goed, ik een hele goede, als jij daarin mee kunt denken of mee wilt denken, ja. Ik hou je op de hoogte. Ja, nou, het is eigenlijk een oproep die ik vanuit mijn hart doe. Ja, helemaal begrepen. Ik wil er iets moois van maken en vandaar. Ja. Het is helemaal bij de mond. Je vindt het nergens. Er zijn 35 beelden in de stad. Nee, precies. Het zijn er een heleboel. Ja. En je moet natuurlijk ook een cameraman vinden die 3 weken op pad wil om dat te doen. Ja. Frans, wat hebben we hier nog staan? Ja, we hebben hier dezelfde kaarsen die hier staan, die heb ik hier uitgebeeld. Die heb ik genummerd. Die heb ik ook van de jaartallen voorzien. En in een oogwenk, en dat was omdat wij dus met de VVV een putbeeldenwandeling hebben gehad, waardoor we op deze manier ook een beetje stichtender met die zaken konden omgaan, heb ik ook de putten die we bezocht hebben, de pompen die er waren, hier uitgebeeld. Om maar een voorbeeld te geven, de pomp die staat op de Neerstraat, dat is geen Christoffelput, terwijl er toch een Christoffel op staat. Was gewoon een opmerking van iemand die meeging in die putbeeldenwandeling. Dat is nu de Michielsput en daar staat een Christoffel op. Vroeger was die pomp Christoffelpomp en dat is die niet meer. Dus dat soort dingen krijg je. Dus het moet wel bij deskundige mensen zijn. Eén ding weet ik wel, het wordt wel gedragen. Er wordt veel over geschreven en veel over gepraat. Maar op momenten dat er iets gedaan moet worden, onze lieve vrouw, waar staat ze? Een prachtig beeldje. Je zou moeten zeggen, voor €400 maak je een kopie. Je draait het in de scanner. Je zorgt dat iemand dat mooi aankleedt. En je hebt het origineel in het museum staan. Ja, dat soort dingen die moeten kunnen gebeuren. Moet kunnen. Ja, kom, jongens. Dat vind ik dus ook. Ik vind het ook wel weer ook een visitekaartje voor de stad. Als je door de stad loopt en je ziet dat allemaal. Ja, dat is fantastisch. En er zijn een paar hele mooie bij. Ja. En het verrast de mensen ook. En die link te leggen naar de ondergrond, dat wil zeggen, zo heb jij dat al eens een keer gezien, maar die put die hoort bij de Roggesput op de Luifelstraat. Daar zijn we afgelopen zondag daar ook in gegaan. Hè. Ja, dan hebben de mensen ook het gevoel dat daar de verantwoordelijkheid lag
voor dat straatje, dat daar altijd water was, dat dat zuiver water was. Hè? Want je weet ook dat direct na die tweede stadsbrand de pest was. Ja. En dan, je hoort de gekste verhalen van dode kippen enzovoort in het water. Geen wonder dat er dan ziektes ook doorgaan. Dat is heel logisch. Precies. Oké, Frans. Ja, misschien een idee om hier een mooi boekje van te maken. Nou, dat bestaat ook. En we zijn nu bezig met er iets meer nog mee te doen. Eén ding, die kaart die hebben we toen in de tijd gemaakt na een studie van professor Venner. En dat zijn alle putten die we nog hebben. En dit is gemaakt in 1920. En als je dan ziet, die zijn er nog allemaal. Maar die moeten eigenlijk weer opnieuw... Nieuw leven ingeblazen worden. Precies. Frans, wat kunnen wij nog meer hier in de kapel van de Zand laten zien? Ik heb die link en dat vind ik zo geweldig. We hebben nu die Mariabeelden eigenlijk allemaal in de picture. Hè? Laat nu hier toevallig een Maria tentoonstelling in opzet zijn. En ik heb gevraagd aan Peter Willemsen of we even een kijkje mogen nemen. En die is misschien zelfs genegen om even daar wat uitleg bij te doen. Ik kan niet wachten. Laten we gaan. Oké. Ja, Frans, dan staan we in een soort museumpje en daar gaan we het zo direct over hebben. Maar we kwamen hier binnen en toen werd men getroffen door dit. Wat is dit? Dat hebben we al eens gezien. Het is geweldig. Ja, en weet je waar? Daar hebben we opnames gemaakt, in de kathedraal. Maar dit is toch wel... En dit is prachtig in hout uitgesneden. Hier staat Johanna van Amraat geknield voor het beeld van Onze Lieve Vrouw in het Zand. Zij was een echte grote aanbidster van Onze Lieve Vrouw in het Zand. En zij heeft een visioen gehad dat de Turken zouden verliezen van de christenen in Wenen. En dat wist ze al een aantal dagen voordat het werkelijk zo was. Okay. En dat heeft ze waarschijnlijk met bidden met een hoop mensen, om dat toch maar af te keren. Want toen was het zo dat als dat anders was uitgepakt, dan was ook de hele geloofssituatie in die regio veranderd. Ja. En zij heeft dat van tevoren al geweten. Ja. Het is mooi uitgebeeld, want je ziet hier in hout wat je in de kathedraal in steen uitgehouwen ziet. En dan kun je het bijna niet het tafereel zien. En hier zie je precies wat er gebeurde. Die slag in Wenen staat hier prachtig afgebeeld. Een cadeautje? Een cadeautje. Zo prachtig. Het is trouwens te zien tijdens een korte expositie voor en na de brandprocessie hier in de zaal aan het einde van de processiegang. Ja, meneer Willemsen, fijn dat u ons wil ontvangen. Er gaat hier iets speciaals gebeuren, hè? In deze ruimte. Ja, dat klopt. We zijn bezig met het inrichten van een Maria-tentoonstelling met allemaal Maria-beelden. En ook met objecten die in diverse bedevaarten zijn meegenomen in de bedevaart. En die hebben we hier tentoongesteld. Hoe komt u eraan? Ja, in ons archief heb ik allerlei beelden gevonden. En overal in het klooster ook, in kasten en in de kelder. En blijkbaar is een van de paters redemptoristen vroeger een verzamelaar geweest van Mariabeelden. En vanuit het hele land, van allerlei Maria-bedevaartplaatsen heeft hij die verzameld en die staan nu hier. Jongen. Ja. Het is indrukwekkend. Ja. En sommige beelden die horen ook echt hier thuis. Ja, ons eigen Mariabeeld natuurlijk. Onze Maria, Onze Lieve Vrouw in het Zand. En ook dit grote beeld, dat noemen wij een buitenbeeld. Dat is een heel oud beeld, is ook wel te zien. Maar dat heeft in weer en wind buiten tegen de gevel van de kapel gestaan. En dat kun je ook wel aan het beeld zien. Het heeft geleden. Het heeft geleden, ja. En het beeldje daarnaast, dat zou je niet zeggen, maar dat is het alleroudste putbeeld van Roermond. Het ziet er heel modern uit zo, mooi gekleurd, maar het is gerestaureerd een eeuw geleden. En het is uit de 13e eeuw. Zo. Dus ja, het is echt heel oud. Ja, dat is toch wel bijzonder. Het is ouder dan ons Mariabeeldje, dat rond 1400 door de herder uit de put is gehaald. Ja, precies. Ja. Oké. Wat kunt u nog meer vertellen? Ja,
dat hier dus allerlei Mariabeelden staan, een uit Heilo, uit allerlei plaatsen, uit een bos, meestal Brabantse plaatsen. En één Mariabeeld is ook heel mooi verhaal. Maria ter Eik heet het. Dat beeldje is vroeger in een eikenboom gevonden. En ja, ook net als hier, dat beeld werd dan door de pastoor naar de kerk gehaald, maar het beeld wilde terug. Dat werd weer in die eik gevonden. En op dit moment, en dat is dus ook al eeuwen, staat dat beeld in een eikenboom in een kerk. Dus met rondom de eikenboom hebben ze de kerk gebouwd. Ja, dat is echt een bizar toneel natuurlijk. En dat is natuurlijk niet de eikenboom van zoveel 100 jaar geleden, want ja, dat is natuurlijk op een gegeven moment heeft hij het niet overleefd. En ook met de reformatie moesten alle beelden weg en is het beeldje in veiligheid gebracht. En uiteindelijk hebben ze daar weer een nieuwe eikenboom in die kapel geplant. Een flinke forse eikenboom. En daar staat het beeldje nu nog steeds in. Fantastisch. Ja, en zo heeft elk beeld een verhaal. Ja. Dat is heel mooi. Ja, oké. De expositie, die start vanaf nu, maar tot wanneer? Tweede Pinksterdag, dan is de laatste dag. Hier in de dagkapel aan de kapel, dus in de processiegang, als je dan daar doorheen loopt, dan kom je vanzelf bij de dagkapel uit. En dan is het dan te bezichtigen tussen 2 en 5 op vrijdag, zaterdag, zondag in die periode. Precies. Ja. Ja, er staat hier nog veel meer, dus mijn cameraman die zal zo direct nog wat meer in beeld brengen. Ja. Nou, in ieder geval bedankt voor de uitleg en graag gedaan. Heel veel succes met de expositie. Ja, dankjewel. Ja, beste kijkers, ik zou zeggen kom hier naartoe en kom dit zien. Want als je iets met Maria hebt, dan is dat toch wel heel bijzonder. En u bedankt voor het kijken en tot een volgende keer met Kiek Omhoog met Frans. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door EuroPC Roermond en OomTime Roermond.